Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijsma en Wierda Partners Vermogensbeheer. Dit is het stadion van FC Dordrecht. Het stadion werd Cambuur net weer omkeren zal in het komende seizoen. Welkom bij het Cambuurjournaal. Het eerste journaal, de eerste wedstrijd in de competitie voor Cambuur. In dit stadion dus in FC Dordrecht. De festiviteiten wien een legio, van promotiefeesten naar kampioensfeesten naar helikoptervluchten. Het ziet er al wel in. En dus wie het best wel een beetje dreig om de boel weer een beetje op scherp te krijgen, zo zei trainer Henk de Jong. Ja, dat is wel dreig. Maar net, de jongens doen geweldig. Maar ik ben altijd scherp en ik zit er bovenop. En dan mag ik een beetje loslaten, want dan heb ik ruzie met iedereen. En dat ken het. Dat is ik net terecht. We hebben vanaf oktober 2009, wat weer dat, hebben we bovenaan staan. We hebben echt oorlier lang op het top van het gender. En we hebben alles wat we willen. We willen graag de periodetitel nog pakken. Dus ik snap dat het even wat oors is. En dat mag ik talen. En dan kan je aan een hele mooie wedstrijd nog spelen. Maar als ik dan als niet die terug in dan krijg je iets ruzie maken. En dat mag helemaal niet, want dat is ik net nodig. Want ze doen gewoon hun best, die boys. Doch wil de trainer van verslapping net weten. Want er is nog altijd een prijs te verzinnen. Die vierde periode, die telt ik mee. Daar mag je nog voor gaan, dan maakt je zijn seizoen nog mooier als dat het al is. Dat is dus de inzet, het winnen van de vierde periode. Dat geldt voor spelers en voor de trainer. Dat is echt speciaal wezen als je 3 periodes winst in een jaar. En we zitten er heel dichtbij. Hè? We moeten hem winnen. En als die winst, dan moet Go Ahead gewoon 2 keer winnen. Ja, dan is gouden zaken. En dan hebben we zoveel van die schalen en van die dingen. Ja, dat is de wijze voor sport, hè? Om prijzen te winnen. Ja, het is natuurlijk ook belangrijk om zo'n seizoen, zo'n geweldig seizoen, net als een nachtkerst uit gaan te leren. Dat was het absoluut net wel. Nee, maar dat worden jongens ik net. Nee, maar dat worden wij net. Maar ik ben wij met die jongens, hè? Wij zijn alle ook kwam. Nee, dat worden we net. Nee, we zijn in de wedstrijd ben we er. Dat hebben we vorige week zien litten. Tot de 88e minuut hebben we echt streden om overwinning. Ja, en dat doen we morgen even wegknallen. Henk de Jong zal net een beroep doen op alle basisspelers. De blijven er een paar boetende basis. Bijgelijks als Mees Hoedemakers. Maar er staat weer voor dat Robin Molen weer waarom is in het basiselftal. En dat ik Mitchell Paulussen spelen zal. Ach ja, de selectie is breed en dan kun je dus meest spelen litten. Eén belangrijke wijziging is er wel. De man die het alles spelen, Sonny Stevens, de keeper van Cambuur, staat net in de goal. Hij had zijn plak vrijwillig afstaan aan tweede keeper Pieter Bos. Een mooi gebaar, zo vindt trainer Henk de Jong. Son die vond het best wel lastig, want Son die had alle minuten spelen. Hè. Die had daarvoor een dikke blessure aan. Maar toen kwam de keepertrainer en zei Henk, je moet het wel doen. En toen kwam Sonny zelf, ik gun het Pieter van harte. Hè. Pieter zit dag in, dag uit voor Sonny Kleer. Dus dat vind ik echt een wereldactie van Sonny Stevens. En Pieter is gewoon een goede keeper. Wij vinden hem echt een talent. Dus wij gunnen het die jongen van harte. En daar zit hij, Pieter Bos in de basis als keeper voor het eerst in dit seizoen. Ik Joris Kramer mooi beginnen, hield ik van Molen, hield voor Paulussen, hield voor Korte. Cambuur had keus genoeg om een goed elftal op de been te brengen. On de Krommedijk in Dordrecht werd de nummerlijst FC Dordrecht een erehaag gevormd voor de kampioen van dit seizoen Cambuur. Het is net gewoond in Nederland, maar je zult het toch heel dit vaker. En dan de wedstrijd. Tja, wat moet je van die wedstrijd zeggen? Hij gaat nergens oer, maar Henk de Jong beziekt het dus duidelijk te maken dat dat net helemaal klopt, omdat die vierde periode nog een keer nog altijd longt. En dus wil Cambuur er wel voor gaan. Dus actie weer van Muren. Het bezwaart het Cambuur de eerste corner van de wedstrijd. Het kwartnaam, het oerstapje is van Breij. Dan komt er het schot van Paulussen. En dan is er een curieuze hakbaltje van Robert Muren. Die heel laconiek oerdocht, maar uit een goalwest weer hier ter wereldgoalwest. En zo is Cambuur de dominerende ploeg. Doke Smit ervan terug op de rechterkant. Voorzet, git oer alles en iedereen hinnen. En nog oppikt weer terug Giovanni Korte. Brengt hem dan bij Breij. Dan komt hij voor en dan is het Dodeman. En dat scheelt maar een paar centimeters of Nick Dodeman hier scoren kunnen in deze wedstrijd. Het blijft nog altijd 0-0. Maar Cambuur als onvallende ploeg. Dat is een helder verhaal. En dan komt hier de bal bij Korte. En dan, poem, is daar de actie van Actas, de centrale verdediger. En Skiertjochter Teuben wacht het heel even en is dan resoluut en kent de penalty aan de Ljouters in de 21e minuut. Daar komt de inzet van Actas. Daar gaat
de onvaller van Cambuur. En daar zit Muren rekken. Doelpunt nummer 36 voor de spits van Cambuur. In de Ljouters lierde na goed 21 minuten. Dit is trainer Soutman van Dordrecht. Is de vervanger van Harry van der Ham, die het voortstuurd is. En hij had er alweer mee op naar dit seizoen. Maar dan is er in echt toch een uitbraak van Dordrecht. Ja, het liert uiteindelijk dan niks. Keeper Pieter Bos hoeft net in actie te komen, maar toch, het lie even iepen daarachterin. Maar voor de rest is het Giel met blauw dat de bal is onder de rechterkant. Dodeman met de voorzet. En deze kinderen krek net inglieden worden. Dan is er nog een soort van scrimmage. Maar Dordrecht kan weer oprommen. Nou ja, en zo had Cambuur het heft in handen, kunnen we zeggen. Michael Breij, hij krijgt net bij de bal. En er komt de geel-blauwe formatie van Henk de Jong weer. Volgende ongeval, bal wordt in de 16 meter gegooid. Daar zit het vizier net helemaal lekker bij Robert Muren. Want die kopt die normaal sprutsen toch een tikkie beter in. Op de goal trouwens bij Dordrecht van Herk. Hij vervong na de warming-up de eerste keeper. Hier komt de vrije trap. Die is van Jari Schuurman. En die wordt erin kopt door Kevin Jansen, de onvierder. Maar de skiersjochter die keurt het doelpunt al vanwege boetespul. Assistent skiersjochter van Kampen hier de vlaggen omheen. En nou ja, in de herhaling is het net heel goed te zien. Maar het liep erop dat Kevin Jansen in die achter de laatste linie stier. En zo had Cambuur het geluk redelijk maar zo'n je ze kennen. Nou ja, en dan geven we naar de tweede helft. En dan is het kans op kans voor Cambuur om die score, nou ja, wat meer cachette Jan, wat meer uit te bouwen. Maar het lukt al, je krijgt net, want dit schot van Breij eindigt bij gelijks op de peel. Die moet ik een beetje geluk hebben, binnenkant peel. Die redt die invallerkeeper Max van Herk hier. Isaac Colonnes in het elftal komen. Die hield ik voor Ragnar Orad Mangoen. Die de bal hier voorzet. En dan komt de bal uiteindelijk bij Muren uit. Vangt hem mooi op. Maar dan wordt hij tamelijk stevig afblokt. En dan kun je de poort er net lekker onder krijgen. En dit schielt dus ook weer oer de goal van die keeper van Herkennen. En zo zijn er legio kansen voor Cambuur om hier een grote scoredel te zetten. Maar het is nog altijd maar 1-0. De onval gaat weer oer de rechterkant. Via Dodeman en Doke Smit. Dit hoort een beetje het midden. Tussen een voorzet en een schot. Nou ja, de keeper redt van Herk. Dat doet hij goed. Het weer de zoveelste corner van Cambuur in de wedstrijd. En zo bleven de Louters dominant onder de Krommedijk in Dordrecht. In dat Lietse stadiontje. Dat zonder publiek nog een beetje mistroostiger eindigt dan dat het normaal gesproken het geval is. Hier is dan het schot van Orad Mangoen. Maar die wordt pakt, trok die keeper. En zo binnen er al die doelpogingen van Cambuur om die score te vrijzien. En daar komt de volgende onval wel weer. Onder de rechterkant kan die opzet worden. En dan is het ter het hakbaltje. En dan komt Orad Mangoen wel heel mooi in positie. Maar ook dit weet hij net te benutten. Ja, de kansen wie in de grut. Het vizier liep wel net scherp. We zullen het er maar op houden dat het net de optimale focus weer. En dan weet je, als het 1-0 is en je door oors niks als onvallen. Dan kan die bal eens een keer aan de orenkant vallen. Want hier is de uitbraak van Dordrecht. Komt die bal voor en dan is het uiteindelijk Bannis die bal intikt en Scherer. De keeper van Cambuur, Pieter Bos, die pakt hem. Het weer de enige redding van Bos die dwam moest. Het weer het laatste actie. Cambuur wint maar 1-0 van Dordrecht. Maar de ultieme focus weer de krek net. Ja, duidelijk. Maar dat weten we het al. We alles gewoon, we gaan feest op feest. En dan maken we nog 2 wedstrijden. Hè? En alleen we moeten het wel goed doen. Hè? En dat hebben we vorige week in de Graafschap. En nu hebben we gewonnen 0-1. Ik vond het een goed Dordrecht. Apart systeem. En die deden best heel aardig, zetten de boel dicht. Maar waar was kans nog? En die maakt gewoon een oude meidje. Nou ja, en dan kijkt Pieter, die pakt nog een geweldige bal. Hè? Dan krijgt een heel dik kans. Maar die mag gewoon shin houden. Had Pieter geweldig in. Ja, en dan pak ze wedstrijdpunt, 89. Ja. Ja, dat is een mooi aantal om 90 van de matches zeker maar. Nee, maar dat mag ik proberen. Hè. We moeten zien of we die periodetitel pakken. Hè. Er zit Go Ahead nog bij en volgens mij is het bovenin heel spannend. Ik ben blij dat wij officieel promoveerd zijn. Even naar de tarriering, want je hebben de tarriering in dit seizoen wezenlijk oors oppakt. 4 uur reizen, heel betierd voor het. Je het net, waarom net? Nou, dat scheelt de club €1000. En ik denk die kunnen we mooi mee pakken. Hè. Dus ja, vandaar dat we dat verhoren. En het is ik zo dat wij nou net aan competitievervalsing doen. Want wij zo'n verliezen, dus je zei je schuld. En Dordrecht promoveert er net erop, pak je een periodetitel of wat dan ook. En dus dat kon nou ik. En hoe zie ik het net hier. Nee. Goed. Nou, en dan naar de wedstrijd. Ja, het mag gewoon de score met volle meer cachet krijgen. Je moet volle meer scoren. Nee, maar dat is duidelijk. Maar dat kan samen wijntje weer in. Maar dat wist met deze wedstrijd. Als je in de onderste spelers, dan mag gewoon de wedstrijd winnen.
Erik Schouten, hoe heb jij deze wedstrijd eigenlijk beleefd? Zoals eigenlijk het hele jaar. Uitwedstrijd die op gewoon gras is en vaak lastig kan worden. En, ja, ik denk dat we vandaag veel de bal hebben gehad. En eigenlijk wat goals extra hadden moeten maken. Maar uiteindelijk hou je de 0 en win je hier gewoon. En dit is de stand, Cambuur dus kampioen. De Graafschap nog net promoveerd, want speelt het league bij Ajax. Go Ahead, Almere en NAC Breda hoop je nog op rechtstreekse promotie. Onderaan nog altijd FC Dordrecht, maar 27 punten uit 37 wedstrijden. Nou ja, en alsof er niks aan de hand is, toch weer 3 punten voor Cambuur. Het stapelt er maar op, de 4e periode moet echt nog pakt worden. Dus ja, je kunt zeggen, Cambuur is de alleseter van deze competitie. Nog één wedstrijd zit er op het programma. Die is woensdag. Thuis tegen NAC Breda. Dat is de allerlaatste. En dat zal dan ook betekenen dat wij toonzien er binnen, maar het allerlaatste Cambuursjournaal. Graag gedaan. Het Cambuurjournaal waard mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma en Wierda en Partners Vermogensbeheer.